Tot nog een liedje en dat dan de discussie losbaart. Ja. Of een echte kruis. Lekker joh. Je kunt, dit is Jaak al weg. Een heel bekend melodietje daarbij die molen. Dus dat... Ja mensen! Ik ben... In de mooie kerk. Later ging ik naar de school en weer heel groot en sterk. Toen ik er over rietje woon, het was in de volle mond. Het leven weer nog en zo mooi, ik zou hier nooit gaan. Ik ben een walser, een echte walser. In de vertrouwen ik heb veel plezier. Ik ben een walser, een echte walser. En blijf ik zingen. Het lukken en de baan. Hier mijn huis, in de bos en aan de waterkant. Het is waar wij ons mooie smeer. De koningin kan er mee, maar ik heb niet mijn ben. Die is nog steeds bij mij. Ja! Ik ben een echte walser, in Limburg heb ik niks meer voor plezier. Wacht mensen! Ik ben een walser, een echte walser, en blijf ik zingen. De kampen op de Bosserij, de halve maan en het meer. Er is een bij ons in baan, er is genieten hier. Hier kus ik maar dichtje, het wimpelt met plezier. Gaat ie weer! Ik heb een plezier.
verwelden keer. Altijd blijf ik hier in mijn zolang als ik nog leef. Zal het zien geweest, ja, weet je, 86, eind jaren 80, 87, 88, 89 misschien, moest hier een dorpsraad opgericht worden. Heel wat lagen, ja, de zaal zat helemaal vol, want iedereen had belangstelling voor die dorpsraad. Toen zei er iemand, die zei, wie mocht er nou in die dorpsraad zitting hebben? Moeten dat echt de Welsen zien? En toen voelde ik al zo... Ik zal straks zeggen waar ik vandaan kom, maar dat doe ik in de kleedruimte. Toen zette een ambtenaar achter de toffel, want er zaten een stuk of wat ambtenaren achter die toffel, die moesten het hele proces begeleiden. En die zei, in ambtelijke kringen, echt in de Nuutbergen, in ambtelijke kringen, wordt aangenomen als je 10 jaar ergens woont, ja, dat je autochtoon bent. In 10 jaar heb je tiet zat gehad om je in te burgeren, lid te worden overal van. Ik denk, loepie, ik woon in 11 jaar hier, ik ben in de dorpsschool. En dat is hier een vriendin van de en toen stonden we na de vergadering aan de bar, kende we wel, na de vergadering. En toen werd er pas echt gepraat. En toen zijn ze tegen mij, Hans, je ziet nog wel een echte Welsen, maar een richtige zullen jij nooit meer. Ik ben...